Tonke mandje altijd blier. Tonke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Nacht en Dai. Begin haast maar op daarom, Tomke. Dochter Lego maar in de bak. Het is tijd om naar die bedje te gaan. Maar ik had hoes nog net kleer, Cornelia. Nee, ik wil nog net op bed. Morgen kist voor we verder bouwen, Tomke. Tje, Romke ligt ik al in de koer. Hij sliept haast al. En wanneer is het dan morgen, Cornelia? Als de zinnen wekker wordt, Tomke. En het wel licht is. Nou gaat de zinnen sliepen, krijgt als die. Het wordt al een beetje tjuster. Tomke shot trog het ruut naar Boetenta. Hij shot nog een heel liet stukje van de reerde zinnen. Oh, Hup, die bed zien, Tomke. oké. Zo, nou maar gauw koesen, Tomke. Dan is het samen morgen en kist voor mij de Lego-badje. Wat rusten, Cornelia. Trusten, Tomke. Het is nacht en tjuster. Romke en Cornelia sliepen als bargjes. Inien shit Cornelia Orijn. Ze jet wat. Wat wie dat? Ik jet een lood. Cornelia bloedt stokstief zitten. Ze harket en harket. Oh, nu weer. Ik jet niet meer. Ik zal het wel dreemd had, denk ik. Maar gauw weer sliepen. Ze kroept onder het dekbed en snorket verder. Na een skofke schrikt ze op een nijwekker. Oh, nou jer ik het weer. Er koe van Ian in huis wezen. Oh, wat moet ik nou doen? Oh, wacht je. Ik maak je Romke wekker. Cornelia sloept naar de koer van Romke. Voorzichtig haalt ze hem oer zijn kop. Wat? Waarom maak je zo bij je midden in de nacht wekker? Net zo lood, Romke. Ik ben het, Cornelia. Oh, maar wat is het dan aan de hoorn? En waarom toch zo het licht net aan? Ik jij hield dit wat, Romke. Het komt uit de huiskamer wij. Er zit vast een inbreker in je huis. Oh, wat nou we doen? Net in paniek rijdt je. Laten we nog maar eens harkje. Cornelia en Romke komen overheen en harkje heel goed. Dan jerren ze het op een nij. Er komt gerottel uit de kamer. Dit is mijn plan. Door de deur van de kamer open, Cornelia. En dan spring ik naar voren en blaf heel luid. Nou, dat naait die inbreker luid. Bist klaar? Ja, 1, 2, 3. Cornelia zet de deur op een kier en Romke neemt een sprong. Wat nou? Hé? maar dat is geen dier, Romke. Dat is Tomke. Tomke! Wat toch stoor je midden in de nacht? Waarom hast du die pyjama uit en de kleren al aan? En wat doe je bij die Lego? Nou, het is toch morgen? Dan mij komen ze weer met de Lego bootje. Dat gaat zelfs zijn. Als het licht is, dan mij ik weer bootje. Nou, het is al licht. Het is nog pikkernacht, Tomke. De zinnen is net op. Die sliept nog. Nee, net weer. De zinnen die slipt net meer. Sjom maar. Tomke loekt het gediende op hem. En? Zo dan, wat is dat dan? De moanne. Wanne? Hé? Oh, Tomke, dat is de zinnen net. Nee? Nee,
Dat is de moanne. Die schijnt nachts, als het juster is. En als de nacht voort is, verdwijnt ik de moanne. Kom er even mee. Even later stinkt Cornelia, Romke en Tomke boeten door. Ze sjoggen naar de moanne en de sterren. Mooi. Mooi. Ja, prachtig. En daarna mij Tomke de kleen weer uitwaan om toch nog een skofke te sliepen. Ja. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.